Hallo mensen en welkom bij deze Let's Play ding geval. Amber, jij loopt op achter. Stop. Stop. Jezus, Amber, schiet op. Ja, mijn been, ik ken niet nog. Mijn cam is weer gebukt. Ik ken weer niet. Zit het tussen met die been. Geiten. Kom weg, Amber, je verpest het weer. Nee, maar ik zit met die cam in zijn kont, okay, lieve. Hup, Ambers. Oké, lopen. En we zitten op elkaar. We moeten verspreid over de brug en wat is veel. Ja, maar dat mes, Anoushka, papa, nooit leuk. Anoushka! Klinkt rustig. Ik stink even drinken. Fuck af, Anoushka. Anoushka, met je precies. Wacht even mijn oortjes. Dan zijn we weer aardig. Anoushka, op. Flikkeren. Ik kom niet bij me één. Oh, wacht, daar is ook. Ja, wat? Het is perfect. Alleen als die Anoushka weg was. Ja, rennen met je geit. Oh, die ook blijven staan. I don't give any fuck. Ik blijf gewoon staan. Jullie kunnen lekker doodvallen. Nee, niet voor jou. Oh, dis. Oh, dis, jongen. Oh. Zijn we het echt opkoekelen, want ik zie er nog steeds in mijn ogen. Ja, weg! Ik heb nog steeds water in mijn keel. Oh, het gaat dood. Ja! Ik wil... Ja, dan komt dit ineens vandaan! Hij lijkt op jouw hoofd. Ja, daarom. Nee, op jouw hoofd. Kim naar de zijkant, hè? Ik ben lui, ik heb geen zin. Fuck dit ding, paard niet draaien. Grappig. Ah. Wij gaan lopen, ik ga met de trailer. Ja, goed idee. Godverdomme, ik bug hem in de muur. Ha, pech, karma. Hey Amber, ik heb jou nog nooit gezien hoe jij eruit ziet. Ik kan net wel foto's sturen naar jou. Stik weer. Met een paardje. Je kan toch via WhatsApp kijken. Mag Daphne jaloers daarin in het gesprek? Mij wel. Lekker vreugde, heel veel vreugde en plezier. En Jesse moet ook een startable account aanmaken. Ja, Jesse, doe dat maar. Dan word je een heel slimmetje. Yeah. Nope. Jawel! Het enige wat je nog gezegd hebt is ja en nope. Embra. Iets aken, Daphne, ga er maar in. Kun je er even bellen? Ik kan er niet bellen. Oké, dan ben ik zo terug. Oké, nu zijn we terug. Ik hoop dat kind een beetje een microfoon heeft. Wow. Nee, ze heeft echt ultiem slechte microfoon. Echt? Soms hoor je er niet eens. Ja, ga dat maar tegen Daphne zeggen. Het is haar eigen schuld. Ik ga vragen of ze weer een nieuwe club, want ik wil er echt zo graag in. Ik ben vandaag naar Stowers Deel 7 geweest. Boeit niet. Hij was kapot als... Ik sta in mijn trailer. Als je gaat spoileren, hak ik je hoofd eraf. Nou, ik kan je alvast één ding zeggen. La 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 la. Niks. Okay, er komt ruimteschepen in voor. Gast, hoe lang? Ook dinosaurus. Over 10 minuten neemt ze op, want het gaat pas na de GFV-jump aan doen. Is goed. Ah, water is niet goed voor mijn paardje vacht. Ik ben allemaal bij de stallen. Genaamd. Oh, altijd die kut, mijn kinderen, die hadden een zeik aan mijn harses. Ik zweer dat iedereen zit achter me aan. Nee, sorry. Oh, mijn adem ruikt naar lumpia. Oh. Rennen. Er gaat een meisje me stalken omdat ik geen payment wil doen. Halleluja. Ik word ook wel eens gestalkt. Sorry hoor. Gewoon naar de stal gaan. Nee, die doe jou. Nou. Oh, gelukkig, ze is nog niet achtergekomen. Pijnlijke stilte. Waar zijn jullie? Stal, slet. Ik ben ook op de stal, maar ik zie jullie niet. Oh, die stallen niet, gek. In welke stallen? Die oude bij die trailer stallen. Die van je moeder stallen.
de in nieuwe jouw stal. Waar zijn jullie? Galaxy. Bij die race. Oh. In Epona of ja, niet? Ik zie je. Dan ga ik over je heen springen. Nee. Ik ga de race doen. Jongens, we gaan de race tegelijk doen met de IJslanders zonder zadel. Wie denkt dat ik dat ken? Ik. Oké, klik je de race aan, want ik neem aan dat jullie het nog niet gedaan hebben. Oké. Ga naar de startlijn, even wachten. Oké, 3, 2, 1, oké, klikken. Bruh. IJsland de power! Ja, maar die van Annabella, moet wat? Ben ik nou zo snel? Zo snel ben ik helemaal niet. Ah! Wat? Ik sta voor jullie als het goed ja, is. Ja, godverdomme knol. Oh, maar ik kan vast te zitten. Ja. Ik ben bijna bij het... Oh nee, wacht. Die springt nu op. Ik ren nu door het eerste waterplasje heen. Mijn paard is sloom. Ik spring er overheen en ik ben er. Nee, fuck. Knolly. Fuck. Kut. Lukt het? Ik wil Kim inhalen, daar heb ik heel veel zin in. Je moet straks zeggen wat je tijd is. Ja. Ja, maar ik moet opnieuw beginnen. Dus... Ja, precies. Dat gebeurt mij waarschijnlijk ook nog wel. Jesse, dan ben jij derde. Ja, ik ren echt vlak achter Kim. Wat waren... Oh my god, ik zie het nu pas. Wat? Ik ben echt gespannen, kijk, hier ga ik altijd de fout in. Jezus Christus. Oké, dat weet ik echt uit night gewoon. Ik kijk, jee, ik ben... Nee, mijn muismat verschuift. Fuck dat ding, weet je. Nee. Wat? Nee, ik ben opnieuw. Ja! Ha, rekt. Dan ben ik tweede. Nee, het gaat gewoon om de tijd. Weet je dat ik nou niet de moeite meer doe om opnieuw te beginnen? Nee, je moet kan toch gewoon opnieuw beginnen, maar dan... Het gaat erom wie de snelste tijd heet. En ik in ieder geval niet, want ik ben tegen een hooibaan aangeknald. Dan mag ook weer overnieuw. Nee, maar we... Ja, oké. Ja, fuck dat. Ik ga niet meer overnieuw. Ik haat deze, dus ik zweer het. Zie je waarom ik nou die race niet mag? Ik ook niet. Ik haat ze. Ik doe gewoon even overnieuw dat ik hier weer span. Het is allemaal Jesse's schuld. Ja. Ik doe ook even opnieuw. Alleen omdat ik de buitenlander ben, hè, vind ik racistisch. Nee hoor, jij bent gewoon ongeluk, klaar. Ja, omdat ik een buitenlander ben. Nee, omdat je Jesse heet. Oh. Ja, maar zo heet ik ook. Nee, jij heet Jesse. Ja, maar je schrijft het hetzelfde. Echt niet. Jesse was met een E op het einde en ja, maar je kan het ook met een I zeggen en weet je, laat maar zitten. Jullie besnappen dat toch niet. Dat is Jesseologie. Ja, inderdaad. Nou, kinderen, gaan we voortaan toch Jesse en Jesse negeren. Jesse wordt moeilijk, maar Jesse niet. Nee, maar die negeren wordt toch wel. Oké. Hé, wat zijn de sloom? Tenminste. Ik ben de enige die de race echt heeft uitgereden, dus dan win ik. Ja, dus. Wow. Jij moet echt op het account van Jesse gaan, Jesse. Dat klinkt zo raar. Je moet op het account van Jesse gaan, Jesse. Logic. Ja, ga op Star Stable. Zullen jij ze vliegen? Zo, dat kwam ook ineens spontaan. Hop, oké, moeder van Amber. Ja, echt. Jingle muziekje ervoor en een jingle muziekje Jingle bell. Een vriendin van mij heeft daarvan een Turk in de kerstman. Dat liedje. Kom, we gaan in een driehoekje staan. Ja, zet ik ga het driehoekje verpesten. Nee, doe niet. Ja, nu moet Kim daar zo staan. Jij moet met de kont richting mij. Ja. Dit is zo kawaii. En dan... Oké. Ik wil je de stal uitmesten, want ik wil mijn reputatie verhogen. En mijn Nee, jij mag helemaal niks meer doen. Oh, je wacht.
Ah, party. Jessie heeft niet al haar paarden meer uitgetraind. Yeah. Oh yeah. Hey, ik kan daar in 2 weken verandering inbrengen. Want ik kan in 2 weken al die 4 paarden uittrainen. Ja, dan mag ze ook niet op mijn account. Dan kunnen ze die Jessie uittrainen. Hey, ja, wil je ook even op mijn account, Jessie? Jesus Christ. No. Ja, dan heb je, jij hebt gezegd altijd dat je niks te doen hebt op Star Stable. Nu wel. Ja, die heb je terug. Ja, die. Rij niet voor mijn beeld, jij vieze IJslander. Weet je dat ik dat gewoon de hele tijd ga doen? Dat ik gewoon de hele tijd midden in je IJslander ga staan? Kom, Kim. Als je midden in Jessie's IJslander staat. I don't give a fuck. I don't fuck with you. Wee, ik val bijna achter de This is someone else, bitch. I'm fucking with you. Jessie, wij verpesten nou letterlijk je IJslander. Jullie verpesten alleen je eigen IJslander. Nee hoor. Alleen jouw IJslander. Ik pest jullie allemaal. Je moeder pest je. Hoe weet je dat? Hé, hey, jouw IJslander is een beetje vies, want hij zit tegen mijn kont van mijn paard aan te snuffelen. Ik heb hem heel goed opgevoed, hè? Ja. Oh, nee, wat? Ik heb hem nog een Hij begint steeds meer op zijn eigenaar te lijken. Zo kan ik hem lekker snuffelen. Als Jesse nou een stalstable had, dan had hij dit lol mee kunnen maken. Weet je wat, ik wil nog geen eens mee maken. Nee, dan ziet hij ook fancy paarden en dan ziet hij hele mooie IJslanders die hem uiteindelijk opvreten. Wat wat vreten? Die gaan met Jessie stalken, kom Kim. Ik doe even mijn zadel op. Ja, ik ook. Ik heb het ook even. Ik kan een hele grote verdwijntruc. Disconnected. Oké, maar ik ga even trainen, want deze knol van mij moet even 4 levels omhoog. Ja. Jullie weten lekker niet waar ik heen ga. Ik ben er stiekem. Ja. Auw. Jessie? Ja. Wat? Jezus, Kim, doe even normaal. Kim, doe normaal of gooi je uit het gesprek. Echt waar. Sorry. Wat is er erg aan dit? Ik erger me met de dood aan dat mijn zusje dat ook elke dag doet. Kijk, ik ook. Dank je. Ugh. Marika. Ik heb trek in paprika chips. Mag je niet, oh. Mag ik wel, oh. Mag je niet, ik kom naar je huis en stil uit paprika chips. Jessie, ik ga. Waarom? Waarom? Ik moet, ja. Waarom? Ga stiekem achter de computer blijven. Zeg dat je niet bestaat. Wat? Ja, dat heb ik ook mijn klas voor de rest van het jaar wijsgemaakt. Wat heb je wijsgemaakt in je klas? Dat ik niet besta. Dat ik gewoon imagination ben. Ja, helemaal perfect. Ja, inderdaad. Maken. Ik let er ook gewoon weer in mijn water. Hè. Ik zweer het. Je moet niet stikken in je water. Ja, oh, dat klinkt echt heel raar. Serieus, dat klinkt echt super vreemd. Ik heb soms wel eens. Stik nog in je kutkaas. Jezus. Wees eens even aardig, man. Kent niemand dat filmpje even serieus? Buurman Mol. Buurman Jessie. Oh, wauw. Je zou mij niet als buurman willen hebben. Jawel. Nee. Jawel. Gewoon, want ik wil elke dag skaten. Daar heb je een punt. En dan moet je ook naar mijn school. Kut. En dan moet je in mijn klas. Kut. En dan moet je samen gymmen. Kut. En dan ga ik je stalken. Kut.
dan weet ik nou, waar je woont. Het is niet zo heel erg moeilijk om iemand te stalken die zeg maar nog geen eens 5 meter vooruit komt zonder dreigen. Nee. Je hebt al een buurmeisje zeker? Nou, die is echt dik. Jezus, zeg maar. Gewoon... Mijn buurmeisje is echt heel dik. Weet je hoe ze ook heet? Wat is zo'n domme naam? Destiny. Destiny is een game, geen naam. Nou, blijkbaar plezier. Wel. Echt, ik weet niet wat, maar ik heb aan sommige kanalen, die hebben alles zo eentonig. Hallo, ik ben D&D en vandaag gaan wij dit en dat doen. Eerst moet je zo en zo doen. En dan gaan wij zo doen, maar dan moet je wel zo doen, anders gaat het zo verkeerd. Anders verkracht de moeder. Ja, maar ik denk dat... Ik snap het niet. Amber is nog wel ingelogd. Wow. Dat kan. That's so interesting. Wow. Yeah. Oké, van nieuw. Oké, Daphne is nu uitgelogd. Dan gaat ze nu haar computer restarten. En dan kan ze ook Skype. Wow. Hele god theorie. Die kut reclame. Nee, ik vind het geweldig. Dit is echt heel schamend, omdat... vergelijken met YouTube kanaal van... een kleine Scarlet Wolfali heb ik eindelijk 28 abonnees. Wow. Veel. Jesse heeft er ook 2. Jee. Allemaal abonneren op Jesse. Ik zet zijn kanaal in de beschrijving. Ja, doe dat en ik breek je nek. Ja, doe dat bij mij. Ja, doe dat bij mij. Jij bent heel... Hoi. Hoi. Doei. Doei. Toedels. Ik ben het moment. Waarom is het kaal? Waarom heb je die reclame in je hart? Dat hou je niet helemaal. Dankjewel. Ik vind die cavia het allergeweldigst. Oh ja, dat is zo cute. Dat is mijn hamster. Maar ze had eigenlijk mijn reclame moeten doen, was het nog beter. Oh, er wordt vuurwerk afgestoken. Ik ben echt als de hel voor vuurwerk. Echt, ik heb er geen zin in. Nou, het is nieuw. Ik ga lekker onder mijn plaat en dan ga ik lekker zo met mijn computertje. Kun jij niet tegen vuurwerk? Nee, ik kan niet tegen dat geluid. Deze mensen is echt gek. Dank je. Kan ik je wat... Weet je wat ik doe? Ik heb s'nachts, vorig jaar en nieuw, heb ik vingers mogen lopen zoeken. Heerlijk. Onze buurman was zijn vingers kwijtgeraakt tijdens... Omdat hij was dronken en toen ging hij met vuurwerk afsteken. Dat was echt een hel. En toen ga ik samen met mijn buurmeisjes lekker vingers gaan zoeken. Heerlijk. Why? Waarom laten ze kleine kinderen dat doen? Klein ben ik ook niet meer. Oké, ik ben nog wel klein vergeleken met jullie. Ja, dus. Mijn 10 is ook best oud. Nou, ik ben ook niet de grootste, maar ik ben wel even groot als Jesse ongeveer. Hoe oud? Mijn ben groter, waarschijnlijk. Ik zeg ongeveer. Ik weet het niet meer. Hoe oud ben jij, Jesse? 15. Oké. En hoe groot ben jij? Geen idee. Ik heb niet eens weet, oh my god. Hij is rond de 1,70. In ieder geval boven de 1,73. Want dat was ik zeg maar een half jaar geleden of zo, weet ik het. Oké, je bent geen reus. Als je gekrimpt bent, hoor je opa. Als je opa bent, hoor je ga je krimpen. Wow, wat was dat voor? Wow! Ai, joh, doe maar door. Jullie zijn eng. Dankjewel. Ik glitch onder de brug door, wat? Ik ben heel eng, zelfs. Ja, en daarom gaan we nu deze let's play afsluiten. Kim, aan jou de eer. Nou, heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. En wat zegt Jesse dan? Bruh. Oké, lopen. Hij heeft een hele zware stem. Lopen! Hij heeft een zonder stem, vind ik. Nee. Oké, hou nu meteen je bek. 11.